the energy vibration Lezing voor de Weegschaal, Sun, Moon en Rising Sign. Het is het jaar 2019 en ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun in de jaar 2018. En ja, we zijn hier eindelijk. 2019 is een jaar van heel veel unfavorable dingen. We hebben mee te maken met het weer in this year en dat soort of a thing. Maar jullie hebben spirit guides en die zijn deren spirit guides dat kan jullie helpen in this year. Okay, this is zeer positive energies. Okay, let op je deren in this year ook. Okay. Now, voor jullie, want de energy of the year is water en jullie krijgen ook water. Jullie krijgen de dood, number 13. Okay? Dus, number 13 is the energy van fear, which is the energy van de engel. Zeer positive energy, de energy van de engel en dat soort of ding. Dus het is een year van genezing. Het is een year van genezing voor jullie. Okay? De verandering. Jij wordt teruggebracht naar wie je bent als een mens op deze planeet. It is the year of water. Dus de dood is de energy van de crave, maar de hangman, de energy van de maand, is de energy van de vis. Dus this is catastrophe van water en dat soort of ding. Overstroming en dat soort of ding. Dus, en het hoeft niet alleen in Nederlands, maar worldwide. Okay? Dus dat situatie komt op. Maar voor jullie, het is meer op een innerlijke en een persoonlijke manier. Er is de verandering van wie je bent. Het is de transition. Het is de verandering van wie je bent. Nou, dames en heren, ik wil ook tegen jullie zeggen, wees voorzichtig in this year omdat veel verandering komt. De Kwartaal Lezing is out en we gaan de year bekijken in 3 maanden. Okay? Dus, eerste 3 maanden, januari tot en met februari, heb je wel de ster en de zon. Nou, dit alleen vertel je dat de year begint op een positieve manier voor jullie. Het geeft je hoop en positive. Ik geef je hoop. En ik laat je even weten, hey, het komt best wel goed. Oké? Dus je gaat jezelf even op een punt vinden waar, hey, weet je wat, met alles, er is altijd een positief eind na een situatie. Oké? En als je kijkt, is water, wat is geluk, emotional geluk is de energie van dit jaar. En dat gaat je even realiseren, oké? Dames, sommige van jullie besloten om weg te gaan van een relatie in januari. En weet je, ja, omdat sommige van jullie of iemand anders ontmoeten en je realiseert dat je bent of je voelt je betrapt in je relatie, dat soort of ding, oké? Maar als je besloten om dat step te maken in je leven. En het hoeft niet een relatie. Het kan ook hebben mee te maken met work of study situatie of networking of dat soort of ding. Omdat je hebt iets beter gevonden. Oké. Wat hebben wij? Wij hebben de energie in februari, de energie van de zon. Nou, de energie van de zon bracht en de algemene energie is beoordelend. Dus geheim komt boven water. Dus kan geheim in Nederlands, geheim worldwide, maar geheim komt boven water. Ik ken als je ouders zijn en steermaak of steenbok, een geheim komt uit over je ouders. Of als je hebt vrienden dat zijn getrouwd en die zijn steermaak en steenbok, een geheim komt uit over ze. Oké? Het is niks slecht. Het is iets wat je hebt gedacht, oh my god,
zijn ze door dat allemaal gegaan. En dat soort van situatie. Nou, zeer positive energies is hier om jullie echt uit te balanceren. Oké? Nou, op het gebied van je werk of je zaken, je werk of je zaken, komt echt, is april een zeer positief, maart een zeer positief maand voor jullie. Wanneer het komt te werk en zakelijke dingen en je probeert een sterke stability in je leven, positief. Positief, zeer positief. Whatever de situatie is, het is zeer, zeer positief. Oké? Dus dat is zo positief, zo good. Echt positief, echt goed. Oké? Nou, dus de eerste 3 kwartaal is al opgeload. Dus jullie kunnen even de eerste 3 kwartaal gaan bekijken voor meer extra energie. Als we bekijken de tweede kwartaal, dat is april tot en met juni. In april heb je mee te maken met achterkomen van je vijand. Oké, jullie hebben vijandschap en je gaat ze achterkomen. De vijandschap ligt in je dorp, buren of voor de mensen op de werkvloer. Je hebt vijandschap op de werkvloer, vriendschap, vijandschap door de vriendschap. Mensen is jaloers van jou. Maar je heeft, en dit heeft mee te maken met werk of de dorp of waar je woont. Of de mensen dat je connect met. Maar daar is vijandschap dat komt op. Dus wees voorzichtig hier. Oké. Dan je hebt soms zorgen, maar heb geen zorgen. Sommige van jullie hebben zorgen. En de vijandschap op je werk, dat is de ergste. Echt waar. Echt waar. Serious mensen. Oh, God, als je hebt vijandschap op je werk. Nou, ga even een onderbaan gaan zoeken, oké? Als je komt achter dat je hebt vijandschap op je werk, ga een onderbaan opzoeken, oké? Alright, dit is een ander ding dat ik heb geleerd. Ik was geofferd een baan bij een bedrijf. En dan krijg ik een onderbaan. Leuke mens, leuke dames, bla bla bla. En ik heb het niet genomen. Nou, jammer. Als je bent in een baan en je hebt iets anders gekeken, neem het, mensen. Ik heb dat grote fout gemaakt. En ik zal adviseren mensen, als je hebt en je leert over vijandschap op je werk. En je gaat even zeggen, ja, het is niet. Maar je maakt hier zorgen, dat is het. Dat is zorgen. En je maakt zorgen over jezelf. Laat het even, ga iets anders vinden. Oké, blijf in een baan en dan ga iets anders vinden. Want ik heb het meegemaakt en... Oh God, lies en deception, liegen en bedriegen. Ik heb nooit gezien. Dames en heren, loop weg. Oké, loop weg. Vind de zin in je leven. Ja, serious. Ik heb het meegemaakt en het is... dat horen. En dit is in de maand van mei. En dit is goed omdat iets komt tot een eind. Oké. En de central van je year is verandering. Dat is de centraal van je year. Het is verandering. Oké. Ga voor dat verandering. Omdat als je dat doet... je krijgt financial stability. Dus weet je, mei is vakantiegeld uitbetalen, dat soort van ding. Ja, extra geld komt binnen. En je winsten en droom komt uit. En sommige van jullie winsten en droom komen heel snel uit. Oké. Sommige van jullie winsten en droom komen heel snel uit. Oké. Het hangt van
de situatie. Het hangt van hoe dat gaat voor je uitwerken. Weet je, dus dit is best wel, het hangt van de situatie en hoe dit gaat voor je uitwerken. Now, bam, the deception op je werk komt tot een eind, oké? Dus positief, sommige van jullie kunnen een nieuwe baan of een nieuwe situatie wordt opgelost en je vindt een betere situatie in de maand van mei. En de deception met de werk en de situatie van de energy of the fox is nooit goed. En maakt niet uit hoe mensen kan de fox even rondpraten. Nooit goed. The fox is slush-eyed. The fox is deception. The fox is lie. The fox is echt een negative energy. En dit heeft mee te maken met werksituatie. The fox is the energy van de work. The fox draagt de energy van de work. The fox is de profiteerder. Dus sommige van jullie kunnen connecten met in samenwerking en realiseren dat mensen zitten profiteren van jou. Oké? Heel veel profiteren van jou, van je werk, van je thought, van je gedachten, dat soort van dingen. Dus wees voorzichtig hier. Oké? Ongelooflijk. Oké, als we gaan de maand van juli, it is the energy of the eagle, de energie van de eagle komt op, oké. En met de energie van de eagle heb je mee te maken met bepaalde situaties in je leven. Maar the best thing is dat sommige van jullie heel veel seks. Oké, heel veel seks. Maand juli, vakantie, seks. Oké, we month of juli, want dat was juni. We hebben een aarde-element. Dus aarde-element is best wel goed. Geld komt binnen. Heel veel van jullie gaat veel verdienen in de maand van... geld komt binnen voor jullie in de maand. De aarde-element en de aarde, je materialistic wealth en de gezondheid komt in voor jullie in juli. Dus we beginnen de derde kwartaal. We hebben de harde en water. Dus it is echt een transition in this year voor jullie. Echt een transition. De energie van de hermit is hier in de maand van Augustus. En de zon is oversteken, dus hermit. En wat de zegt is dat geheim dingen worden uitgekomen. En je gaat best wel een nieuwe stad kunnen krijgen. Dus geheim komt uit. It's as if the sun verduistert een situatie dat mens was niet van op de hoogte. Oké, dus dit kan worldwide dat deze situatie komt boven water. Oké, now september is zeer positive energy. September, sommige van jullie gaat even connecten met de starseed, your starseed family. Deze starseed family gaat binnenkomen. Dat is best wel goed. It's definitely starseed family komt binnen. Oké, hier is de twee. Eerst krijg je dus energy. Dat is from the energy from the starseed. De intergalacticon, the starseed family komt binnen. En je gaat connect. Sommige van jullie gaat realiseren dat je tweelingziel is in the spirit world. En je gaat even connect met je tweelingziel. Hij gaat samen met je werken vanuit the spirit world. Oké, je tweelingziel. Dus voor sommige van de fifth dimensional people, mensen die vibrate met de 4 en 5th dimensional energies. Je gaat even realiseren dat je wil geen relatie van iemand nu, omdat in je droomtime connect met je in je droomtime connect je met je tweelingziel, oké? Omdat je tweelingziel is niet in deze tijdspan, oké? Tijdbeperk. Je tweelingziel is in de geestelijke world, oké? En heel veel van jullie gaat realiseren dat there is meer
Oké, er is meer. Omdat de starseed energy comes in. Dus heel veel van jullie komt op en wordt geconnect met je starseed en je star family. Oké? En dan je gaat even realiseren, oh, alles wat ik heb altijd gedacht was niet waar. Oké? Sommige van jullie had gedacht dat was niks. En deze zijn de mensen dat in 2019 wordt wakker geworden. En de mensen die geloven in niks, die zijn de mensen dat wordt wakker geworden omdat ze ziel, een starseed family komt binnen om te connecten met ze, oké? En je wordt gewoon wakker. September is een maand voor de starseed family binnen te komen omdat je hebt de energie van past life resolution. Die komt binnen om jou te helpen, oké? Je starseed family is altijd peaceful en ze komen binnen om jouw awareness om wakker te worden. In de maand van oktober heb je de energy vibration van een nieuwe start. En dit is een nieuwe start naar een moeilijke tijd. Sommige van jullie krijgen de berichten in oktober dat je werk gaat niet, je contract wordt niet verlengd. Dat soort van dingen. Sommige van jullie krijgen behoorlijk delen in een gesprek in oktober en je krijgt dat soort van dingen. Je denkt, oké, geen problemen. En dames en heren, het zegt gewoon dat is tijd, omdat je hebt de karmatieke opdracht af. Denk, wanneer een werkcontract is niet verlengen, is dat je hebt je karmatic contract niet meer. Het is afgelopen met de kamer dat je moet met de mensen in het bedrijf werken, oké? Stop, omdat daar is altijd iets veel beter, oké? Niemand heeft iets verlaten en dan ga je in iets erger. Soms in een relatie, wanneer je ego gedroof jou in een relatie. Maar altijd in werk is altijd iets beter. Now, bam! In de maand of november krijgen jullie een nieuwe offer. Okay? Dus voor de mensen dat je relatie wordt beëindigd, dat je hebt iets kwijtgeraakt, je krijgt iets beter in november. De Raad van Fortune komt binnen met offers, nieuw offers. En dat is zeer, zeer positief. Krachtig, omdat je krijgt nieuw offers binnenkomen in de maand van november. Dus, ja, dag. Tata. Toodaloo. Dag. Je krijgt iets veel beters. Dus geef geen zorgen daarover vanwege dat in de maand van november je krijgt iets beter. Je krijgt zoveel offers. Zoveel offers komen op de tafel en dat is goed. Positive. Outcomes. Energy van de hoge prinses. This is positive vanwege door de hoge prinses bracht iemand terug in de verleden. De hoge prinses in december gaat mensen gaan connecten met elkaar. En dit komt in contract, dit komt in relaties. Dus sommige van jullie wordt gevraagd om te gaan trouwen. Dus je zal trouwen de jaar daarop of jaar daarna. Heel veel geluk met contract en liefde komt op in je leven. En dit is zeer, zeer positief. Dit is zeer krachtig. Dit is zeer goed. Er is gewoon een prachtige jaar voor jullie. Ga daarvoor, omdat je gaat even zien en even realiseren hoe krachtig dit jaar is voor jullie. Heel veel liefde. Heel veel mensen moeten een offer over een huis gaan maken. Heel veel mensen moeten een offer over of een beslissing over een huis gaan doen. En doe de beslissing over een huis. Als je moet de huis verkopen, laat het. En onder family heb ik nodig, dus laat het daar. Oké, zeer positief. We gaan het even bekijken. We gebruiken de Animal Spirit Guides alleen voor deze jaarlezing. En jullie krijgen 2 aardedieren, oké? 2 aardedieren, oké? En wat ik ga doen is dat ik ga, omdat het is 2 aardedieren, ik wil dat jullie 1 van de kaart kiezen en dan ik vertel je, omdat de dieren gaat je beschermd in de eerste 6 maanden, oké?
Januari tot en met juni. Deze aarde dieren is een dier. En dat is so fabulous. Ik hou van dier. Die gaat je beschermd in the month of December. Oké? Dus als je hebt deze gekies. Hij gaat je beschermd in de maand van december. Als je hebt deze gekozen, het is de wolf. En deze dier komt je op te beschermd van juli tot en met december. Oké? Dus zeer positief animal, dieren. These are the deer spirit guides that komt op. And you name on the energy vibration van deze dieren in a positive sense. In a positive sense, dames en heren. Positive sense. Dus dat is de soul energy van dat. Dat is zeer positief, omdat jullie zijn luchtmensen en je krijgt 2 aarde en spirit dier met jou om balance op te geven. Dus is best wel goed. Als we gaan bij de liefde en ik wil je intuition dus kies een van deze kaarten. Dat is over de liefde van het jaar 2019. Kies eentje van deze kaart, oké? Nou, we beginnen met deze kaart. Sommige van jullie is op zoek in jezelf en in je relatie. Sommige van jullie kunnen op zoek naar een nieuwe relatie. Sommige van jullie zitten te zoeken, wat wil ik in een relatie? Dus het is een jaar voor jullie. Je gaat jezelf even plaatsen en je gaat jezelf even uitvinden. Wat is het in relatie en waar bent je in deze relatie? Wat het is dat je hebt nodig. Ga ik in deze relatie blijven? Het is een jaar waar het is over relatie, waar je bent aan in een relatie. Oké? Als je kiest deze kaart, het is die energie van je gaat even focussen op je relatie. Oké? Je gaat even focussen op je relatie. Je gaat even besluiten focussen op je relatie. En je gaat even aanwerken aan je relatie. En dat is zeer positief, omdat wat gaat gebeuren is dat je werkt gewoon aan je relatie. En je werkt gewoon zeer, zeer positief. In een zeer positieve manier, omdat je gaat constructief in je relatie even gaan werken. Je gaat even bekijken, je gaat brengen de nurturing terug in je relatie. De bezorgdheid van jezelf in je relatie. Dus als weet je daarvoor, je had het niet gedaan, je gaat even realiseren, hey, ik ga even werken aan mijn relatie, omdat ik wil mijn partner niet kwijt. Weet je? En dat soort of energy dat gaat binnenkomen. Dat is zeer, zeer positieve energies. Maar ik moet best wel tegen jullie zeggen dat sommige van jullie gaat even connecten met je starseed family. Oké? En het is hier. Het is je starseed family. Sommige van jullie gaat echt connecten met je starseed family. En je kan even je starseed family vragen om jou te helpen. Niet om andere mensen dingen om te doen, maar om jou te helpen. Oké? Want ze gaat even komen in om jou te helpen. Oké? Dus, dames en heren, zeer positief lezen. Voor de jaar voor jullie weegschaal mensen. Ik hou van jullie. En ik wens jullie een nieuw jaar. Er is een situatie met een huis. En dat gaat, als je wil een huis gaan verkopen. Of een reparatie aan een huis. Dat zie ik best wel gebeurd in dit jaar. Ik zie nieuwe contract, nieuwe liefde. Bericht over nieuwe contract. Dat gaat op je pad komen. En dit wordt best wel goed. Oké? Dames en heren, ik wil tegen jullie zeggen, zorg voor jezelf, oké? Zorg voor jezelf in de vorm dat je laat niemand best wel over jou gaan lopen, vanwege dat je gaat voor jezelf, je gaat sterk in je schoenen staan voor jezelf en dat is best wel goed, oké? Je gaat gewoon heel sterk in je schoenen staan voor jezelf. En je gaat even geen onzin van mensen nemen. En dat is best wel goed. Dat deed jullie niet altijd. Dus dat is zeer positieve energie van
Heel veel liefde. Heel veel mensen gaat even connecten. Nieuw start. Nieuw positive start komt op. De number 8. De number 3. Number 1. En number 8 en number 3. De energie van number 8. Nieuw liefde komt binnen ook voor jullie, oké? Een positive sense of nieuw liefde komt binnen voor jullie. Dat is goed. Intuïtie wordt hoger. De raad van fortune is hier. Sommige van jullie gaat even connecten. Ik ken je zoon, kleine kinderen. En je zoon gaat je helpen, steunen. Office komt binnen voor jullie. Dus wees niet bang voor this year, omdat this year wordt zeer, zeer positief. This year krijg je zeer positieve energie in je leven. New office, new start komt binnen. Heel veel van jullie krijgen een baan los en dat is goed. Geen probleem, laat het. Dames en heren, I'm off. Gelukkige nieuwjaar. Namaste.